provincie piekert er niet over om de natuur rondom de Westerschelde verder uit te breiden, terwijl dat wel moet. Wij hebben bij de minister gezegd dat er 0 op de meter staat. En 0 omdat het in Zeeland heel erg gevoelig ligt om daarover te spreken. Het hele verhaal krijg je zo meteen. En verder vandaag. Hoogste punt bereikt van uitkijktoren en unieke beelden opgedoken van net na de oorlog. Goedenavond. Uit onderzoek van Omroep Zeeland bleek eerder al dat de natuur in en rond de Westerschelde er niet bijster goed voor staat. Natuurorganisaties, de Europese Unie en ook het kabinet willen dat daar nu wat aan gebeurt. Maar Zeeland ligt dwars. Zeeland wil niet meewerken aan de uitbreiding van de natuur, omdat dit betekent dat er land opgeofferd moet worden. Toch is dat precies wat de minister wel van plan is. De komende 2 jaar moet blijken waar in de Westerschelde dat kan. In de zuidwestelijke delta wordt gewerkt aan het herstellen van de getijdennatuur en ontwikkelen van leefgebieden die van nature voorkomen in een dynamisch systeem. Ligging ten opzichte van Natura 2000 gebieden binnen en buiten. Staat in een voorlopige versie van het plan dat nog vertrouwelijk is, maar wel in het bezit is van Omroep Zeeland. Meer natuur dus, maar gedeputeerde Wilfried Niele is ervan overtuigd dat daarvoor geen extra ruimte voor de rivier nodig is. Want wij hebben bij de minister gezegd dat er 0 op de meter staat. En 0 omdat het in Zeeland heel erg gevoelig ligt om daarover te spreken. Sinds 2024 zijn Europese landen verplicht om hun natuurgebieden gezond te houden en te maken. Bijvoorbeeld om leefgebieden van dieren te beschermen. Ook Nederland moet aan die verplichtingen voldoen. Voor de Westerschelde betekent dat herstel en uitbreiding van schorren en slikken. Door de dijken die we hebben aangelegd zit het eigenlijk in een, je zou kunnen zeggen, in een krappe huid. En aan de andere kant is het systeem flink verdiept om de schepen naar Antwerpen en naar Gent toegang te geven. En daardoor is het systeem steeds sneller gaan stromen. Maar zijn de ondiepe gebieden langzaam in de geulen verdwenen. Vorig jaar bleek uit onderzoek van Omroep Zeeland dat de provincie de afgelopen decennia 140 miljoen euro heeft uitgegeven aan herstel van de natuur in de Westerschelde. Maar dat die hersteloperatie niet het gewenste resultaat heeft gehad en dat de natuur in de Westerschelde nog steeds in slechte staat is. Wat we dus zien gebeuren is dat eigenlijk de hoge delen die worden steeds hoger en daarom komen daar dus die planten op. Dus je krijgt minder variatie in de bodem. Die variatie heb je nodig voor bijvoorbeeld visjes of garnaaltjes om daar lekker te kunnen zitten. Dan gaat het hele ecosysteem langzaamaan achteruit. De oplossing volgens wetenschappers, uitbreiding van de natuur. Als het gaat om meer de ruimte geven, waardoor de condities voor de natuur beter worden, daar hebben we dus nog flinke stappen te maken. Daar hebben we een paar 100 hectare nu voor elkaar, maar eigenlijk hebben we een paar 1000 hectare nodig om dat voor elkaar te krijgen. Maar de provincie wil geen extra natuur. Wij denken dat we dat moeten kunnen oplossen binnen de Natura 2000 grenzen van de Westerschelde. Volgens Niele is minister Van Essen bereid om naar Zeeland te luisteren. Die heeft mij toegezegd dat hij onze onderzoeken gaat afwachten en dat we daarover in gesprek gaan om te kijken op welke manier we dat allemaal mee kunnen wegen. Dus het Zeeuws-perspectief gaat echt wel hard meetellen, ook in Den Haag. Wetenschappers zijn het dus wel eens. Maar ondanks de vele onderzoeken die de afgelopen 25 jaar al zijn gedaan, laat de provincie nu opnieuw een onderzoek uitvoeren naar de natuur in de Westerschelde. We hebben een onderzoek geïnitieerd vanuit Zeeland om te kijken van wat het Zeeuwse perspectief is op de Westerschelde. Dus daar betrekken wij iedereen bij, de natuurorganisaties, de landbouw, alle gemeentes, ook het waterschap. Om te kijken van hoe kijken wij gezamenlijk naar die Westerschelde en hoe zien we dat naar de toekomst toe. De minister heeft dus toegezegd dat er voorlopig geen hectares in het natuurplan komen te staan. Maar volgend jaar, als het definitieve plan naar Brussel moet worden gestuurd, ontkomt hij daar niet aan. 15 stranden in onze provincie hebben dit jaar een blauwe vlag gekregen. Dat betekent dat de stranden schoon, veilig en milieuvriendelijk zijn en dat het zwemwater uitstekend is van kwaliteit. Het strand bij Scharendijken verliest de blauwe vlag, want daar is het zwemwater ietsje achteruit gegaan. De 17 Zeeuwse jachthavens die een blauwe vlag hadden, behouden die dit jaar ook. Er wordt een stekelig debat verwacht vanavond in het gemeentehuis van Tholen. De voltallige oppositie wil opheldering over het feit dat er al zo snel na de verkiezingen werd besloten dat de SGP, de ChristenUnie en de VVD met elkaar verder zouden gaan. Terwijl bijvoorbeeld de VVD een zetel verloor.
De andere partijen voelen zich niet serieus genomen. De bouw van de uitkijktoren in de voormalige Hedwigepolder heeft zijn hoogste punt bereikt. De toren is zo'n 30 meter hoog en staat ook nog eens op een 30 meter hoge heuvel. Al met al geeft dat een bijzonder uitzicht over de omgeving. De berg die je daar ziet liggen, dat zijn gewoon de dijken van de voormalige Hedwigepolder. En de geulen zijn uitgegraven en al die grond is hier terechtgekomen. Dus je loopt echt letterlijk op de geschiedenis van de Hedwigepolder, loop je naar boven. En dan kijk je van de haven van Antwerpen naar Antwerpen richting Vlissingen. En de hele Westerschelde kan je zien, het land van Saaftingen. Het hele prachtige natuurgebied van de voormalige Hedwigepolder en Prosperpolder. En natuurlijk het mooie polderlandschap wat erachter ligt. Dus ik kijk echt heel ver weg. Verslaggever Martijn van der Werf is bij die toren in aanbouw. Martijn, hij komt er niet alleen maar te staan voor de leuk. Het is ook belangrijk voor de scheepvaart dat hij er komt. Hoe zit dat precies? Nou ja, het is de hele reden dat hij hier komt te staan voor de scheepvaart. Hier iets verderop in het land van Saaftingen staat een radartoren. Die is aan vervanging toe, dus daar moest een nieuwe komen. Dat is dus deze geworden, maar daar wilden ze ook tegelijkertijd meer mee doen. Je hoorde net al een van de architecten, die zagen dat als reden om al de strijdende partijen aan één tafel te krijgen en ook samen te vatten in die toren hier achter mij. Zo kreeg de haven zijn radartoren, de natuur kreeg zijn uitzichtspunt waar je de natuur in dit nieuwe gebied kan beleven. En de landbouw heeft er een nieuwe klant aan overgehouden, want die mogen hun producten gaan leveren. Want behalve een uitzichtpunt wordt het ook een plek voor educatie. Je kan er straks blijven slapen en je kan er terecht voor een kopje koffie, thee of andere zaken. Meestal is het behalen van zo'n hoogste punt een feestje waard. Hier was geen feestje. In de uitnodiging stond dat er werd stilgestaan bij het moment. Het ligt allemaal wel gevoelig, hè? Ja, zeker. En noem het ook gerust een balanceeroefening voor de provincie. Want eerder hebben ze al besloten om hier in de Hedwige geen vieringen te houden. Vanwege de emoties die rondom dit thema hangen, rondom deze polder hangen. Maar ja, aan de andere kant, ze willen er ook niet stilletjes aan voorbij gaan. Want ze zeggen, ja, elke ontwikkeling is er ook eentje om toch een beetje bij stil te staan. Dus vandaar een ingetogen proostmoment vanmiddag. Je kan je voorstellen dat bij ieder bouwwerk, je zei het er net ook al, ja, er wordt er wat uitbundiger bij stilgestaan. Ja, vandaag dus niet. Het maakt ook wel duidelijk dat de Hedwigepolder een hoofdpijndossier was, is en ook zeker nog een hele lange tijd zal blijven. Martijn van der Werf, dankjewel. Bij de organisatie Veilig Thuis Zeeland zijn vorig jaar 2500 meldingen binnengekomen over kindermishandeling en huiselijk geweld of vermoedens daarvan. Dat is nagenoeg hetzelfde aantal als het jaar ervoor. Het aantal vragen om advies steeg wel fors met bijna 30%. Dat vindt Veilig Thuis een positieve ontwikkeling. Liberation Route Europe, punt 364. En dat op Ierseke. Ook in Ierseke loopt sinds vandaag een deel van de Liberation Route Europe. Een route die door 7 landen loopt, vertelt middels QR-codes de verhalen over de Tweede Wereldoorlog. En hier staan we eigenlijk bij een rustpunt waar mensen uit kunnen rusten, de geschiedenis kunnen herhalen. En het is een fietsroute die eigenlijk gaat door heel Europa. Volgens de gemeente Rijmerswaal is het belangrijk dat de verhalen over de oorlog op deze manier tastbaar worden gemaakt. Ik vind het een enorme aanwinst, met name in het overdragen van een stukje geschiedenis en proberen het aan de jeugd duidelijk te maken. Ook ten opzichte van toch wel een beetje die wereldcrisis waar we op dit moment in zitten. En in deze week van herdenking en bevrijding blijven we nog even bij de Tweede Wereldoorlog. Er zijn namelijk zeldzame beelden opgedoken van kaalgeknipte vrouwen vlak na de bevrijding van Goes. Het is uniek beeldmateriaal. Het zijn historische beelden gemaakt een dag na de bevrijding van Goes. Een mensenmenigte is afgekomen op het kaalknippen en scheren van zogenoemde moffenmeiden. Een kort fragment laat 2 van deze vrouwen zien. Dus het is niet dat ik blij ben om deze beelden te zien, maar ik vind het wel heel goed dat ze bewaard zijn. En dat vindt ook historica Ina Maria Duinhouwer van het Nederlandse Instituut voor Oorlogsstudies. Het zijn heftige beelden om te zien, vooral ook omdat er is best wel wat fotomateriaal over het knippen. Ook vanuit Goes, maar ook vanuit andere plekken op het land. Maar videobeelden zijn toch wat zeldzamer. Die ben ik zelf in mijn onderzoek naar Goes en Zeeland en Noord-Brabant in het algemeen niet tegengekomen. Dus het is echt heel bijzonder dat die beelden nu zijn opgedoken. De beelden komen uit familiebezit en zijn onlangs aan het museum in Goes geschonken.
het was voor het grootste deel was dat familieopname, kinderen in de tuin, uitstapjes. Maar inderdaad ook wel beeldmateriaal van de bevrijding. Alleen dan niet het bevrijdingsmateriaal zoals we dat eerder hadden gezien. De feestelijkheden op de markt, maar inderdaad het toch wel beklemmende straffen van de moffenmeiden. Het gebeurde die dag op de Grote Markt in Goes. In totaal zijn 70 meisjes en vrouwen opgebracht en kaalgeknipt. De jongste waren 15 en de oudste was 56. Hetgeen wat ze verkeerd hadden gedaan, in ieder geval in de ogen van hun tijdgenoten, is dat ze tijdens de oorlog met Duitse militairen waren omgegaan. Abra Spelman uit Goes was destijds bijna 7 jaar en kan zich die dag nog goed herinneren. Een vriendje wat verderop bij mij woonde, die kwam me ophalen en zegt we moeten naar de markt. Want ze gaan moffenmeiden kaal scheren. Dus ja, wij via de Hennis Kinderstraat hier de april af. En toen stond er nog midden op de markt dus een muziektent. En daar was men, dat kon ik dus ook zien, was men een mevrouw aan het kaalscheren. En ja, ik zie nog zeg maar de handbewegingen van de tondeuze. Want hij had nog geen elektrisch en geen accu's. Dus hij moest nog met de hand. Even later werd die vrouw vlak langs hen heen afgevoerd. En je kende ze omdat ze een wat bijzonder loopje had, zeg maar. En ze liep meestal door de stad heen wat gebukt. Was geen jonge meid. Ik schat ze toch zeker ruw 25, 30 in mijn herinnering. En ze liep ook wat schokkend. En we zouden nu zeggen, ze had waarschijnlijk een geestelijke beperking. Wat belangrijk is om te weten hierover, is dat het een straf is die ook plaatsvond voordat ze überhaupt maar verhoord waren door de politie. Dus het is echt wat in de literatuur ook wel een volksgericht wordt genoemd. Ik had wel door dat het niet oké was, zeg maar. Iemand, om welke reden dan ook, zo vernederen en dan nog als het ware joelend afvoeren en dan nog allerlei opmerkingen maken. Ik vond dat niet kan. Ik had daar gewoon een plaatsvervangende schaamte voor. En dat is nooit weggegaan. Veel zon vandaag, soms vanmiddag ook wat stapelwolken. 16, 17 graden werd het en er stond een zwakke tot matige wind. Morgen dan is er ook niet veel wind, er komt nog wat meer zon bij... en ook de temperatuur valt net iets hoger uit dan vandaag, 17 tot 19 graden. Tot zover het Zeeuwse nieuws alweer van vandaag. Meer Zeeuwse verhalen vind je online in onze app en ook op onze site omroepzeeland.nl. Ik wens je voor nu nog een heel mooie donderdagavond.